Welkom bij Samon Groep. Ik ben Nicky de Koster. Ik werk op de afdeling P&O en ik hou me onder andere bezig met de werving en selectie binnen Samon Groep. Ik ben Pascal Stuyvestek. Ik ben manager verbeteren en vernieuwen. Wij houden ons bezig met verbeteren en vernieuwen van de organisatie. En onderdeel van verbeteren en vernieuwen binnen Samon is ook alles wat met ICT te maken heeft. Nou, wie zijn wij als Samon Groep? Wij zijn een totaalinstallateur en we richten ons met name op de duurzame energie. Dus wij proberen als bedrijf zijnde een stukje bij te dragen aan de energietransitie. Dat doen we op dit moment met ruim 300 superhelden, waarvan 21 stagiaires. We willen jullie vandaag wat vertellen over wat het stagelopen bij Samon nou zo leuk maakt en waarom we graag jullie kennis in huis willen halen om ook een steentje bij te dragen aan de groei van Samon. Met ons bedrijf zijn we op dit moment gevestigd in Zierikzee, Breda en regio Hoekse Waard. Vanuit de vestigingen werken we dus aan de duurzame energietransitie en leveren we producten voornamelijk aan de particuliere markt. En denk dan bijvoorbeeld aan zonnepanelen, warmtepompen, zonneboilers, tegenwoordig ook steeds meer laadpalen. We gaan best wel mee met die energietransitie, dus we proberen ook te kijken welke nieuwe technieken zijn er op de markt en kunnen we daarin een stukje uitbreiden. Als we dan kijken naar de bedrijfscultuur van Samon, dan heb je het echt met name over een jonge organisatie, een hele flexibele organisatie. Onze slogan is ook: wij geven energie, dus we willen dat alle collega's bij ons dat ook ervaren. En zelf ook met energie meewerken aan de leuke groep van superhelden die we hier hebben. Dat even in het kort eigenlijk over de bedrijfscultuur en over Samon. Dan wil ik aan Pascal vragen om even meer te vertellen over de ICT-kant van Samon. Nou, als we dan kijken naar de ICT van Samon, dan is ICT geborgd in de totale keten van marketing, verkoop tot aan de realisatie van de producten en de projecten. En daarna, om de levensduur van die producten te verlengen, voeren we service en onderhoud op die producten. En dat doen we met verschillende systemen. Als we kijken naar de systemen die we gebruiken, dan gebruiken we daarvoor een ERP-systeem. Daarnaast hebben we een verkoopapplicatie waarmee we eenvoudig en snel offertes kunnen aanbieden. We proberen alle communicatiekanalen bij elkaar te brengen door middel van een omnichannel platform. Recentelijk zijn we ook overgestapt op de cloud. Dat betekent dat we heel ons serverpark in de cloud hebben gezet en daarnaast gebruik maken van Office 365. Dat biedt ons ook weer nieuwe mogelijkheden die we aan het onderzoeken zijn. En denk daarbij aan een stukje automatisering. Om al die systemen ook met elkaar te laten samenwerken, moet er ook af en toe wat geprogrammeerd worden. Werken we met verschillende programmeertalen om die systemen met elkaar te laten praten. ICT is binnen Samon bewust gepositioneerd binnen verbeteren en vernieuwen. Dat is gedaan omdat ICT ondersteunend moet zijn aan de processen binnen een organisatie. Maar ICT biedt ons wel mogelijkheden om daar waar mogelijk te automatiseren en de prestatieinformatie te genereren, zodat we ook zien hoe wij presteren. Die automatisering en die prestatieinformatie zorgt ervoor dat wij continu kunnen verbeteren en zodat wij steeds meer de focus kunnen leggen op onze klanten, dus degene voor wie we het doen, en de monteurs, want dat zijn de mannen die het werk buiten uitvoeren. Nou, als je dan kijkt naar de ICT-stages binnen Samon, dan richten we ons daar met name op de doorontwikkeling van bestaande systemen en software. Data science komt bij ons wat minder voor, dus de ICT-stages richten zich niet zo heel erg daarop. Waar wij met name naar kijken bij de ICT-stages is echt de software engineering en de consultancy IT-kant. Dus dat is met name waar je met jouw specialisatie mee bezig kan houden binnen Samon. Om dat dan concreet te maken, dan zal de stage en de stageopdrachten die richten zich dan met name op de doorontwikkeling van die bestaande systemen, de software, omdat die ontwikkeling ook heel hard gaat. Iedere keer komen er nieuwe functionaliteiten bij die we kunnen gebruiken om uiteindelijk te verbeteren en te vernieuwen. Recente stage heeft er ook voor gezorgd dat wij een mooie applicatie als intranet hebben geïmplementeerd. Ja.
Vanuit die informatiebehoefte bouw je ook mee aan bijvoorbeeld dashboards ten behoeve van marketing, verkoop, realisatie en service en onderhoud. Ja, dus echt wel heel divers. We groeien hard, dus er is gewoon heel veel wat nog verbeterd kan worden en dat maakt het juist wel heel interessant. Er liggen genoeg uitdagingen wat dat betreft. Ja. Ik ben Lars, ik studeer momenteel op de hogeschool en ik loop stage bij de Saman-groep, nu 2 maanden. Wat leuk is aan het stage lopen bij de Saman-groep is dat je eigenlijk gelijk verantwoordelijk gesteld wordt voor wat taken en dat je eigenlijk direct waarde toevoegt aan de organisatie. Mijn stage houdt momenteel in dat ik bezig ben met klantcoördinatie en uitvoering. Dat is eigenlijk iets heel anders dan ICT. Daarbij is het wel fijn dat je eigenlijk direct met je collega's een goede band opbouwt en dat je direct waarde toevoegt binnen Saman. Daarnaast doe ik ook een opdracht en die opdracht houdt in dat ik organisatiebreed kijk naar wat verbeterpunten. Ook daarin word je heel erg gestuurd. Die sturing is heel fijn dat je uiteindelijk een goed resultaat op school behaalt, maar ook gelijk voor Saman een leuk project oplevert waar ze heel veel mee kunnen. Ik ben Robin, ik heb stage gelopen bij Saman als HBO-ICT'er en ik heb de track software engineer gedaan. Ik ben begonnen met een maatwerkopdracht die speciaal voor mij gemaakt is en uiteindelijk is dat een beetje uitgegroeid tot mijn eigen opdracht waar ik verder kon bouwen op mijn specialiteiten. Dat is vooral begonnen als front-end en doorgelopen als back-end opdracht, omdat ik daar meer interesse vond. Wat ik het leuk vind aan stage lopen bij Saman is dat je echt geholpen wordt, je wordt meegenomen in de processen en je bijdrage wordt ook echt gebruikt. Ik heb goede begeleiding gehad tijdens mijn stage. En wat ik heel erg gemerkt heb is dat ook producten van andere stagiaires dus meegenomen worden bij de afdeling waar ik in werkte, is verbeteren en vernieuwen. Dat die ook echt uitgewerkt worden in de praktijk. Gedurende mijn stage is er gebleken dat er een behoefte is aan meer software engineer functies. En dat er dus ook een baan voor mij is vrijgekomen. Die heb ik eigenlijk voor mezelf gecreëerd. Ik heb daardoor ook een contract aangeboden gekregen en die heb ik hartstikke graag aangenomen. En ik ga na mijn studie verder werken bij Saman. Vanwege mijn stage bij de Saman-groep uiteindelijk functioneel kunnen zijn binnen de afdeling en een afgeronde scriptie heb ik ook een baan aangeboden gekregen bij de Saman-groep. Waardoor ik eigenlijk direct vanuit mijn functie al door kon rollen in het werkende leven, dus dat is mooi. Mocht je de kans krijgen om bij de Saman-groep stages te gaan lopen, dan zou ik die zeker met beide handen aanpakken. Het is een groot groeiend bedrijf waar heel veel te leren valt, dus ik zou het zeker doen. Ja, daar sluit ik me bij aan. Goede begeleiding en superleuk is het binnen het bedrijf. Dus zoek jij nou een meewerkstage of een afstudeerstage voor je ICT-opleiding? Dat kan bij ons allebei. We hebben ook met allebei de stages goede ervaringen. Onze voertaal is Nederlands, dus Nederlands sprekende studenten zou wel onze voorkeur hebben, aangezien we heel de organisatie in het Nederlands hebben ingericht. Ons werkgebied is Zuidwest-Nederland, dus woon jij in de buurt en heb je interesse in een stage bij Saman-groep, of heb je misschien nog vragen over de opties die we hebben, dan kan je ons vinden via werkenbijsamangroep.nl. Daar zie je alle vacatures staan. Mocht jouw gewenste vacature er niet tussen staan, kan je ons een open sollicitatie sturen en dan nemen wij contact met jou op. Dus dan sluiten we hem nu af met: ga jij met ons de uitdaging aan? Tot snel. Tot snel!